van ons fort. Ik geloof dat hij wel 5 of 6 boven sloeg. Kijk, en hij gaat zijn foto's. Dan waren er wel een stuk of 14, 15. Ja, het COS-brug, het is van COS, er stond inderdaad, er stonden al 20 volgens mij. Maar ik denk dat dat is vanzelf, mensen het is zo overdreven vroeger, ik zou het opbrengen. Want ik wist het al precies, het waren 5,5, maar die ene die bleef op een lier liggen. Die hebben zelf al maar wel hier. Maar 5, 6 onder de schooljongens, dat waren ook nog heel slordig. Ja, nee, dat waren wel maar nee, maar dat wou ik al even zeggen. Zie je, dat er de tweede druk komt, dan hoop ik al dat hij want die heeft het afgeschreven? Ja, ik doe een 0 achter. Ja. Nee, maar de historische feit moet er altijd wel vertellen. Oh ja, tekening. Ik zal even over die tekeningen zeggen. Ik denk dat wij er 2008 met begonnen binnen die stickies. We zitten op 185, meen ik, dus daar is een 200. Gerard hadden we beloofd dat er een extra katern komen zou met de 200. Maar hoe gaat het zo in het werk? Nou, dat hangt helemaal van hij af. Niet alleen van zijn sticky, werd overgaat, maar ook wanneer hij bij mij inlevert. Daar heeft ook een prop met te maken. Soms is dat keurig op hier, maar daar ervoor, voordat ik het inleveren moet, soms ook nou, de offen dat ik het inleveren moet. Maar dat heb ik eigenlijk het liefst, dat heb ik nooit aan die site. Want met schilderen en ook met tekenen dus is het altijd wel een beetje zo, je moet er niet te lang over nadenken. Je moet als je direct een ingeving hebt, je tekent dat vrij vlot en vrij snel, dan is het altijd goed. En hoe langer je de tijd ervoor hebt, dat is met meer dingen zo in het leven, hoe meer je tekent het dood op je schildert het dood. Dus ik ben eigenlijk wel blij dat het eigenlijk correct op het laatste moment inlevert. En dat meen ik. Dat ik voor mezelf zei, ja, nou heb ik een half uurtje de tijd ervoor. En dan is het in de regel ook wel goed. Inhoudelijk zie je die stikjes, ja, de ene keer dan heeft direct een haakje, best een tekening aan ophangen kist. En soms is het wat moeilijker. Sommige verhalen, dat zie je direct voor me. Dan heb ik een één woord in het verhaal genoeg, want zo gaat het in de regel. Ik pik er één woord uit waarvan ik denk van, nou, daar kan ik wel een mooie tekening bij maken. En dan is het in de regel vrij snel klaar. Ik zie dat boeken en heb ik wat dingen zo van, hey, daar kan ik wel een tekening van maken. Of ik zie ze op internet en zo, of wat in het hoofd en zo kom ik tot die tekening. Ik ben niet een geëngageerde tekenaar. En dat ik mijn politieke voorkeuren erin verstop of dat soort dingen. Ik geloof dat mijn meest brutale tekening ooit geweest heeft, nou ja, over het afschiet van het beeld. In die tekening van het kleine mooitje wat op het potje zit te schieten. En nou ja, hij staat erin. En dat ik het huispot, dat noem ik aan een waaghoeken. Ja, ik heb niet meteen binnen en dan zei van, nou, ik schiet erop. Nou, daar heb ik met tweede voor of heb ik het inleverd. Ik denk de censuurcommissie van de Beeldse Poort die houdt het teugen, maar ik ben blij dat hij hem dat erin zet. Ja. Ja. Ik probeer daar wat luchtig te houden. En ik ben ook echt een dienende functie. Hè. Zie je dat ben ik mijn hele leven al wat wend bij. Ja. Ik ben ook een drummer. Nou, een drummer heeft ook een dienende functie. Je moet eens kijken naar wat ja, nou, dat is zo. Zij mij al verteld dat de drummer in de motor van het orkest. Ja, dat is niet zo. Zo hebben ze me ook een drum gebracht. Zo van, Dat valt al. Ja. Maar ik probeer, kijk, het gaat om dat sticky en ik probeer daar ja, een tekeningetje bij te maken hè, die het verhaaltje volgt en dat een beetje op te leuken, laat ik het zo zeggen. En, maar ik vind dat het hartstikke leuk om te doen en ik hoop dat we dat nog heel lang doen kunnen. Ik moet in één denken aan Biesheuvel, dat had ook een verhaal wezen kind. Ik was al op de week even 3 dagen voort alleen. En ik denk, neem een boek van Biesheuvel mee. Kun je die nou eindelijk eens lezen? En dan ga ik kijken het boek pakken, het dikste boek met de kleinste lettertjes. Nou, ik ben herst aan een bril toe. En ik hou de poort stier, ik vrek het. Maar dat betekent dus, het was vergeten dat ik het hele boek niet lezen kunnen heb. Dat is wel niet bij. Ja, dat is. Want ik ben ook wel met naar het eten. En alle 4 moet wel wat een bril hebben. En dan komen die meisjes die bedienen dan met een dienblad met beeldjes. Hè? Dat je de menukaart lezen kan. Nou, mijn ark. Dan weet je hem dat ook. Had je een maandagoffers aan me denken willen. Van wat doet die jonge maandagoffers? Nou, in de regel heb ik thuis in de hand.
Dan heb ik gewoon een potloodje, daar teken ik wat met, dan maak ik het sketchje met. Nou, gum heb ik er eigenlijk altijd bij, maar dat gebruik ik eigenlijk niet meer. Ik laat een sketch die ik kan maken, het potlood die laat ik gewoon staan en die wordt wel of niet meer gedrukt en dan krijg ik hoe hard je drukken, maar dat gumpje dat gebruik ik eigenlijk niet meer. Nou, dit is een grafietpotlood, dat gebruik ik vroeger op school, het is monkhard. Maar ik is hele gewoon mooie grieswaarden met tekenen. En dan kun je het ook uitvegen met de duim en dan krijg je hele mooie grieze vlakken. Nou, dan heb ik die potloodtekening en die teken ik vaak over met een hele dunne nou ja, stiefie. Nou ja, en dan moet er in tekeningen, niet alleen tekeningen, tenminste dat vind ik, er moet ook dat moet licht-donker aspect moet wat in balans wezen. Dus dan gebruik ik wat dikkere stiften. De dikkere stiften om daar wat donker in te zetten. En ik permitteer me wel wat vrijheden om het ook voor de krant een beetje aardig te maken. En dat er ook wat donker in zit. Dat is vaak wat licht vind. Dus dat eigenlijk gebruik ik daarvoor. Ik zal direct, ik heb al even een voortekening maken, maar ik zal direct even in een portretje van haar Jaap. Direct zeker hem even aanmaken in stift en dan kun je daar eens even zien hoe het wordt. €400 maar het hem. Een verhaaltje. Even aanhakend op oorschiet en uitzicht. Toen ik begon te schilderen, nou dat is 25 jaar geleden, toen las ik een heel groot verhaaltjes van Tom Telleren, de eekhoorn in een mier. Dat zou je misschien wel wat. Dat gaat over beestjes in een groot bos, die wonen er met een ander. En alles kind. De olifant die kan thee drinken bij de eekhoorn. En dan kun je in het holletje en mezelf. En ze eten ook een taart. En een kaal stik in het bos. Nou, en toen schilderde ik ook een groot beesten. En die ook menselijke handelingen verrichten. Dat kwam hier een beetje weg. Dat vond ik mooi. Daar had ik wel aardig iets aan. En door je verhaal er zit er ook een klein, het is voor kinders, maar het is ook voor grote mensen heel geschikt. Er zit eigenlijk een filosofische toon in. Een beetje moralistisch, gewoon overdenken. Nou, dat herstel ook, vind ik. En toevallig las ik vanochtend nog even het verhaaltje van het land. Zeg dat goed? Ja, dat is ook. Ja, nou, daar staat het ook zeer moralistisch zo van. Begin je dan vrolijk van je maten moet je hebben. Dat pik ik er een beetje op. Nee, maar ik al. Nee, maar over oorskiet wil ik je met een klein verhaaltje van Tom Telleren voorlezen. Zonder bril. Ja, ik bedenk wel wat. Het is het Nederlands, maar. En dat gaat over oorskiet nemen. En zo is het eigenlijk ook een beetje met het beeld. We nemen oorskiet. Oorskooit. Ja. Oorskooit. Maar ons uitzicht blijft hetzelfde. Dat blijft. En zeker als schilder of als schrijver. Zodra je de ogen dicht doen, dan kun je eigen uitzicht ook bedenken. Dus een keer het oorskooit, dat is eigenlijk een soort boemerang, maar andere dingen komen er weer met waarom. En dat vind ik wel heel mooi. Herinneringen, gebeurtenissen, dat soort dingen. Daarmee verdwijnt het beeld niet indijen. Dat beetje komt op het bouwen van het beeld niet wel in ons zitten. Nog is het wat, het beeld krijg je niet uit de mensen zelf. Op een ochtend klopte de mier al vroeg op de deur van de eekhoorn. Gezellig, zei de eekhoorn. Maar daar kom ik niet voor, zei de mier. Maar je hebt toch wel zin in wat stroop? Nou ja, een klein beetje dan. Met zijn mond vol stroop vertelde de mier waarvoor hij was gekomen. We moeten elkaar een tijdje niet zien, zei hij. Waarom niet? Vroeg de eekhoorn verbaasd. Hij vond het juist heel gezellig als de mier zomaar langskwam. Hij had zijn mond vol pap en keek de mier met grote ogen aan. Om erachter te komen of we elkaar zullen missen, zei de mier. Missen. Je weet toch wel wat dat is? Nee, zei de eekhoorn. Missen is iets wat je voelt als iets er niet is.
Wat voel je dan? Ja, daar gaat het nou om. Dan zullen we elkaar dus missen, zei de eekhoorn verdrietig. Nee, zei de mier, want we kunnen elkaar ook vergeten. Vergeten? Jou? riep de eekhoorn. Nou, zei de mier, schreeuw maar niet zo hard. De eekhoorn legde zijn hoofd in zijn handen. Ik zal jou nooit vergeten, zei hij zacht. Nou ja, zei de mier, dat moeten we dan maar afwachten. Dag. En heel plotseling stapte hij de deur uit en liet zich langs de stam van de beuk naar beneden zakken. De eekhoorn begon hem onmiddellijk te missen. Mier, riep hij, ik mis je. Zijn stem kaatste heen en weer tussen de bomen. Dat kan nu nog niet, zei de mier. Ik ben nog niet eens weg. Maar toch is het zo, riep de eekhoorn. Wacht nou nog even, klonk de stem van de mier nog uit de verte. De eekhoorn zuchtte en besloot te wachten, maar hij miste de mier steeds heviger. Soms dacht hij even aan beukennotenmoes of aan de verjaardag van de tor die avond, maar dan miste hij de mier weer. 'S Middags hield hij het niet langer uit en ging hij naar buiten. Maar hij had nog geen 3 stappen gezet of hij kwam de mier tegen, moe, bezweet, maar tevreden. Het klopt, zei de mier, ik mis jou ook. En ik ben je niet vergeten. Zie je wel, zei de eekhoorn. Ja, zei de mier. En met hun armen om elkaars schouders liepen ze naar de rivier om naar het glinsteren van de golven te gaan kijken. Boukje. Bliksem, dan moet ik een tekenen. Ja, dat is zelfs. Je kunt het ook vergeten. Nee, dat is wel. Ja. Ergens staan. Een beermachine. Oh, Nou, doet Hendrik Elings kreeg met zijn ark naar voren kwam en het potlood en het stukje gum en het grafietpotlood en weet ik het al, ja, zien niet. Dan dacht ik, goh, dat heb ik niet eens nodig. Hoe doe ik het aan? Nou, gedachten, die houden je bezig. En ze vragen mij ook wel eens, Boukje, maar hoe kom ik die gedichten dan? Zit dan bij C en zit het dan geschreven? Nee, dat nog niet. Want ik heb inderdaad dat beeldse landschap, die C en wat ik over schreef, dat heb ik in mijn hoofd. En soms word ik midden in de nacht wakker en dan denk ik, oh ja. En soms loop ik ergens boven, dat had ik met een kindergedicht. Dat waren de inkpot en een kroonsjepen, ik geloof dat het zo heet. Toen liep ik boven en een bed opmaken, weet ik wat, en daar heb ik op mijn kast een oude inkpot staan. God, inkpot. En ineens begon dat van een inkpot en een kroonsjepen. Jeetje mina, die kinders weten niet eens wat een kroonsjepen is. Nou, toen heb ik dat een beetje figuurlijk, letterlijk en weet ik wat maakt. Dus op les dan doet hij, dan valt de inkpot op de grond en alles is aan barrels en die maait er. En dan zei de kroonsjepen, mijn kroontje moet maar even aan. Het waren een echte heer. Dus dan maakt hij zelf weer een fantasie van. Nou, wat ik nou voordragen ga, dat is geen fantasie. Dit is dus waar gebeurd. Maar dit is ook een beetje, dit is alweer even leven. Maar ik vind het zelf wel leuk om te doen. Het is wel een afscheid. Een ode aan een goudrenet. In ons tuintje staat een goudrenet. Een hele mooie boom. Als die hier in een mooi diep bloeit, dan is het correct een droom. Hij zit dan vol met blommetjes. Het lijkt een grote roze wolk. Soms hebben wij beziek en dan trekt hij heel wat vol. Als het daarna weer zomer wordt en wij zo heet als brei, dan is zijn skaat weer lekker koel. Elk als een kind zo blij. Dan in een hest, zijn kroon zo vol, zo hoog, gaat met een stok. Wij plukken ons het rambam, want de appels moet in het hoog. Maar och, nou gaat die dos belies. Ons boom is al zo oud. Eerst 100 jaar, dan is hij best. Nou het hij door hout. Van het winter staat hij hier voor het leest.
Nick, ja. Zijn barst valt op de grond. De takken wordt hij zelfs omwel. Hij is zo min als de hond. Hij mag nog 1 keer vlammen straks. Dat wordt zijn vreugdevuur. Een ode aan de goudrenet. Met appels. Lekker zuur. En ik moet je hem vertellen dat hij nooit vlamd heeft. Het was eerst de bedoeling, maar dus al 4, 5 jaar geleden. En toen dacht ik echt van, nou, dat ken ik meer, hè? Want ik liep onder die boom en toen was er ineens krak, nou streek ze eraf, want er viel inderdaad een tak en nog een beste tak. Dus ik denk, jongen, dit houdt niet lang uit. Maar Loos zei destijds, hij zou hem oorzaagd en nou doen ze er maar wat moois mee. Nou, uiteindelijk heb ik elk jaar opnieuw, ik heb er een soort nest in gemaakt en elk jaar opnieuw bloeien er de blommetjes in. Zo kun je dus ook met een oorskite omgaan. Want dan krijgt dat oorskite weer een nieuw leven. En die boom staat er dus nog steeds. Hij heeft geen barst meer, hij heeft niet veel takken meer. En zo nou en dan groeit er dus een paddenstoeltje ergens. Maar ik denk, zolang als dat wat uithoudt, dan mag het al van mij best staan blijven. Dat is weer heel wat anders. En dan even weer omkomend op het boek van Han Jaap. Hendrik zei ook van, ja, hij heeft prachtige verhalen gemaakt. Nou, dat heb ik de andere wel gezegd, maar dat grieft mij ook met was Christ. Het is zo mooi beeldend beschreven en het komt gewoon bij je binnen. En dat doet taal, dat doet die beeldse taal ook met mij. En dan komt het weer bij die winst. Ik heb toen zo'n allereigenste gedachten die je oproepen kunnen. Als je de taal horen, weet je, met opgroei binnen, je eigen memmetaal. En die doet heel veel. Mijn gedichten ontstaan ook door het zien van mooie dingen. Ik kan het niet groter maken, uiteindelijk zijn het prachtfoto's. Dit zijn foto's van Brenda van der Zee. En zo nou en dan liet ze mij eens een foto zien. Dan zei ik, ach, mooi zien. En vooral deze. Het is een heel kort gedicht. I'm goed zien en misschien kun je het niet zien omdat het zo ver al is, maar er staan voetstappen. Nou, dat is ook weer een afscheid, want je zet je voetstappen met de zee komt en weg voetstappen. Wat verdikke, daar ben die voetstappen nog leven. Ja, ik kan je niet metnemen. Nou, laat je ze maar achter. Maar het is een bekroning. Tenminste, ik vond deze foto vond ik een bekroning. Adrievend zwerk en zon te gaar, zo'n schilderij vertonen, dan gaat de zever eigen gang, wil zelfs het moois bekronen. Vergeten voetstappen in slik, bij schittering van het leven, zo tikt de tijd, al eeuwenlang, geniet, het duurt maar even. Ik dank u wel. Oorskite en uitzicht. De gemeente Het Bilt bestaat zond 1 januari 2018 niet meer. Maar de gebiedsnaam Het Bilt is officieel als naam vastgelegd dankzij een voorstel van Vrije Bilkens in de laatste raadsvergadering van de gemeente Het Bilt december 2017. De eigenheid van het taal- en cultuurgebied Het Bilt zal in de nakomende taal- en cultuurnota van de gemeente benoemd worden. En dan zullen ook de dorpsnamen, denken wij, aan de orde komen. Worden de dorpsnamen op het beeld als versterking van de eigenheid van het beeldstalig, dat stichting Ons Beeld jarenleden al in de raad van het beeld verplooid heeft. En wordt de taaleigenheid alleen in het openbaar zichtbaar met de beeldstalige dorpsnaam boven, maar dat is weer zoals het nou is, onder de Nederlandse. Het is een vraagteken. Oorskite en uitzicht. Het beeld is nou een gebiedsnaam, een gebiedsdeel in Waddenhoek. Maar, dat heb ik inderdaad al eens een keer gezegd, boven de gemeente staat dezelfde zon. Maar, op het beeld komt de zon op, achter Oude Ziel en gaat onder in de Westhoek. En dat blijft ook een kenmerk van de eigenheid van het beeld. Die ontstaanseigenheid van het beeld heb ik in een gedicht dus als volgt vastgelegd. Het beeldland laai voor eb en vloed.
land en zee, zee en land. Vogels en vissen. Monniken en bediekers. Land uit zee. Schepping. En in het verlengde hiervan de woorden van Albert Cuperus. God maakte hemel en aarde om te wonen en te werken. Maar de bilkets moesten het er zelfs met redden. Dan over de eigen taal. De gevoelens over de eigen taal zijn hier ook al prachtig verwoord. Ik heb daar het volgende over geschreven en dat staat in deze bundel Dichterlijk Beels. De eigen taal. Dat eertijds de Romein aan het poortje bouwen was en vikingskippen voeren, vol met buut. Ik zie ze, als ik even de ogen sluit. Daar waar de Middelzee en draagt de schelp nou aar. De zee, dat wordt een vruchtbaar land. Het werkvolk kwam van ver hierheen en zouden met hun taal ons binnen. Het geeft de bilkets nog altijd een baan. De eigen taal, daar moeten wij voor vechten. Dat recht van praten moeten wij hier hebben. Aan ons moet dat in elk geval niet leggen. En dan ja, over het ark, wat bruk je? Nou, Hendrik, het is bij mij gewoon een balpen. En ik heb het Guster geschreven, en dan zei het ook al. Hoe vlugger en hoe korter had je erover nadenken, hoe beter had het wordt. Nou, het volgende. Het laatste, uitzicht. Ons kines hebben straks een eigen taal. Natuurlijk is er niet veel aan te doen. Want 's morgens krijgen ze geen les. En 's middags ook geen Bils verhaal. Ze gaan te schaatsen als het winter is. En 's zomers skultje blinken, dat doen ze niet meer. En het kaatsen is een computergame. En, zeggen zij, wat is daarmee nou mis? Beeldstaligen, die binnen er niet meer. De lessen zijn al heel lang verleden tijd. De eigenheid van het beeld, het zeggen door het dossier, dat leidt begroeven op het veld van eer. Want een taal die het leeft, verandert in de tijd. Maar storft daarmet een zachte dood. Nou, dat maken wij niet met, zo zijn we nou. Maar het is ook niet morgen en ook niet heel gauw. De wetenschappers, als wij die nou goed verstaan, dan is de ondergang van de aarde niet meer te keren. Maar het blij uitzicht is dan toch dat het Bils niet letterlijk met gaat naar de maan. Dank u wel. Ik kreeg hoe laat het nou is, maar we waren al wat later begonnen. Ik denk altijd binnen voor 11:30. Het stond 11:30 dat we al op een beetje zat. Valt een beetje uit, maar we waren ook al ongeveer 10 minuten later begonnen. Ja, nou ja, allereerst wil ik je bij allen bedanken dat je met allen binnen, sommigen weer binnen. Na donderdag. Het is altijd weer geweldig om te zien vanzelf en je moet ook altijd weer afwachten. Het is, ik wil direct even zeggen, het boek, ik ben hier door een gelukkig toeval, we hadden de heer apotheker wel vroeger, maar het toevallig kon niet, zeg maar, want hij deed het al normaal niet, maar omdat hij kreeg een functie is, kon dat nou misschien. Hij zei tegen mij van, opgelucht, het boek, opgelucht, bleef het heel wat stil. Misschien ook wel omdat het niet een echt beeldwoord is, dat ik het niet goed begreep. Tenminste, het is niet echt beeldwoord, maar wel opgelucht.
ambitie. Nou, dan lijkt me- Bedenk maar wat aan. Ja, dat zou ik ook. Dus, Ik denk dat ja, ook- dat ik dat zou ja is. opgelucht. Ja, ik zou dan het idee dat het niet helemaal goed gaan is of zo. Ik woon er heel serieus op been. Nou, we waren lang met wat anders bezig. Maar goed. En ik denk, ja, nee, maar ik zou dankzij de uitgeverij die van de Noord, die is altijd heel strak, en dat zou ik serieus hoor. Heel strak met de planning en zo. En nee, ja, het zal nooit verkeerd komen kunnen, dus opgelucht, nee. Nou ja, toen zag ik wel dat misschien al een lange afdwaal waren. Toen kwam ik een dag later, ik denk nee, ik ben niet opgelucht, ik ben gewoon blij. En misschien is het ook wel hetzelfde trouwens. Dus hoe langer ik erover nadenk, hoe meer ik denk, misschien ben ik ook wel gewoon opgelucht. Maar oplucht zou het er misschien wezen moeten. Ik wil ook even zeggen dat dit boek, ik ben los van dat ik er heel blij mee ben, ben ik ook heel blij en niet oplucht dat er een hele groep mensen, misschien al wel iedereen die hier zo wat zit, enkeling na misschien, die hebben min of meer aan het boek metwerk. Sommigen enorm veel, anderen weer wat minder. Maar ook in het verhaal, in de ontmoetingen, met al die jaren heen, ja, doe je altijd weer inspiratie op. En uiteindelijk ontstaat dan soms, daar komt het eigenlijk wel op wel. Ik kan niet op in de lucht vallen zelf. Ja, we hebben een beetje toch wel wat gekozen voor het thema. En dat is ook dankzij Eddy, is de bundeling wel ontstaan door, ja, in het teken van dit jaar, het afsluiten van het beeld. Maar ook duidelijk het uitzicht. En het blijkt ook wel een mooi thema te wezen, want daar ken ik zelf ook wel echt wel wat met. En zoals ik wel merk vandaag ook, iedereen die hier gesproken heeft, heel mooi gesproken heeft. Ik was heel blij met de bewalden zien worden, of Sietse zien worden vanzelf. Sietse is een groot schrijver trouwens, heeft een geweldig boek geschreven. Ik was ook heel blij met Hendrik zijn aandeel. Ik wilde wel tevens even bij opmerken dat die fouten, dat waren fouten inderdaad. Ik het zin maken, snap, dat wordt bij recht zet. Er is eigenlijk maar één fout. Dat is niet de fout, maar één ding waar ik gewoon een beetje speed, maar daar had ik dus geen speed van, dat wou ik zeggen. Daar had ik geen speed van, ik denk wel jammer. Die paar balletjes meer of minder die ik daarboven sloegen heb. Er is wel één ding, dat speed is een groot woord, maar dat vind ik wel jammer, het woord lollig. Dat verdedig ik even aan Jan. Want Jan en Boukje hebben de teksten grotendeels ook doorgeweest. Daar heb ik lang over betwijfeld. Zeker het woord lollig, dat is zeg maar dat het geluid heel veel draagt. Dat heb ik niet gebruikt. Omdat ze er speed van hebben, maar ik heb er nog vaak over nagedacht. Want ik vind het een prachtig woord. Ik kon het eigenlijk alleen maar uit het Fries. En ja, helaas, Jan, ik heb het niet gebruikt. Het is wat meer een Hollands woord nou. En ik ken die ook niet krijg zeggen waarom. Het waren ook niet omdat het dan misschien niet wil. Nou klaar. Misschien had je het weer een keer zien en hij misschien al gebruikt. Maar fijn, daar gaat het wel over. Die woorden verdwijnen dan wel. Dat ben je dan ook bewust. Als je het hier niet inzet, dan is het misschien ook het heel de afval. Dus daar zit je altijd wat met. Maar goed, dat hou je ook niet teugen. En dat heeft natuurlijk verder daar, of alleen dat ook al heel mooi saai. Nou, tot slot wil ik even aan een Boukje refereren. Die heeft donderdag hele mooie woorden gesproken. We hebben de laatste 10 hebben met elkaar te maken. En ik wil op Boukje even zeggen dat we een prachtige boek Babbelen Gugies. Daar moet je ook even een tijd voor hebben. Ik ben al, ze hebben me vroeger dat ik er met haar helpen wil om wat liedjes ervan te maken. En daar ben ik wel heel in met. En dan ga je die teksten vaker en vaker lezen. En dat is nog één keer zo. Het is niet alleen maar, ik zeg het niet alleen voor mijn eigen boek. Want het is mooi beslist niet zien, maar ik wil met tekst, dat is ook mijn eigen ervaring. Hoe vaker je soms dingen leest, en dat geldt natuurlijk niet voor alles, hoe mooier dat vaak wordt. Niet altijd. Dat had ik nog bij één boek dat zeggen is bij het boek van Boukje, Babbelen Gugies. Als je met aan de slag gaat, dan zie je het hoe mooi en je hoort het zelf voorlezen. En er is dan niks in Babbelen Gugies te zeggen, maar hoe mooi dat dan wezen kan. Qua klank, qua hoe dat loopt, qua vorm en uiteindelijk wat de betekenis daarvan is. Nou, daar kan ik wel uren over doorpraten. Ik heb er ook prachtige discussies met Leonard en Siets over gehad. Maar daar zit ik niet met vermoeien. Ik zal gewoon een stukje voorlezen. Hendrik refereerde er heel toevallig al aan, want hij wist niet dat ik het lot voorlezen zou.
En eerst aan Jem, dan heb ik ook maar een vraag. Wat is nou wel de moraal van dit verhaal? Nou nee, dat zeg ik wel heel verkeerd. Hendrik heeft de moraal van het verhaal al gezegd. Laten we het zo zeggen. Misschien is er ook een andere moraal. Dat was een moraal waar ik dan zelf meer aan dacht. Maar dat laat ik ook graag in. Het lot. Met dank aan Leendert Verweda, zeggen wij. Romer had al jaren doorwezen moeten. Maar hij soop en rookte gewoon door. Alle dagen bracht de SFV-man een witte bal, een pak melk en 2 flessen Berenburg. Het slakken waren al wat dreger geworden. Romer was opereerd aan de slokderm. Die had hij niet meer. Met een slankie gooit hij de drank door de keel. Het suipen was misschien niet zo goed meer, maar hij soop er niet minder op. Als hij ophouden zou, ging hij door, zei hij. Dat dan dronk hij maar door. Op zijn 50ste was Romer afgekeurd. Hij had een stik in de knie. Meer dan 30 jaar had hij internationaal transportrijden. Niet één had zo hard Zuid-Europa heen en waarom rijden kan als hij. En nooit honger maken, hè? Nooit lijden en ellende. In alle landen kon hij hem redden. Maar het vervroegde pensioen kreeg wat te vroeg. Romer kon meer stilzitten. Hij moest wat uitvinden en dat wordt het café. Hij mocht altijd al graag over een borrel, maar nu wordt het aan om werk. Op het dik had hij de uren nooit bijgehouden en dat deed hij in het café ook niet. Hij ging deur aan het niet meer komen. En dat duurde bij Romer vrij te lang. Het had hem wel een knieën en een huwelijk kost. Want kreeg voor zijn prepensioen was zijn vrouw bij hem gedaan. Soms die tijd, zo op Romer als een malij. De enige die hem bijhouden kon, was Pieke. Pieke had in zijn jonge jaren Nederlands kampioen snelwandelen geweest en kon nagaan de super. De eer van het kampioenschap had dan ook niet lang duren. Een kampioen wat eert en in het café gebeurt dat met bier. En als je zo'n brood lopen, heb je ook een brood dorst. Nou, de dorst had hem zelfs eigenlijk schaap. Al leek Pieke dan wat sluw, hij was de tukste van de twee. Romer was scherp als een slepende herder, alleen meer sluw slim als stuk. Qua uiterlijk hadden ze ook niet prof van onder. Romer was blond en een redelijke grijze verschijning, al waren het grijze dat dan vanzelf was. De wangen waren rooier geworden, de neus blauwer en de tanden bruiner. Pieke had al nooit de mooiste geweest en hij waren door de jaren heen ook niet knapper geworden.